Ik ben in Stevensweert, een sfeervol vestingstadje dat samen met Ohé en Laak op het eiland in de Maas ligt. Het dorp wordt omringd door de Grensmaas, de Oude Maas en het Julianakanaal, wat zorgt voor een unieke ligging midden in het water. Stevensweert kent een rijke geschiedenis die teruggaat tot de vroege middeleeuwen. In 1633 werd het door de Spanjaarden omgebouwd tot een vestingstad met een karakteristieke zevenhoekige vorm. Dit historische stratenpatroon is nog altijd goed zichtbaar. Het dorp is ook bekend vanwege de Kantaros van Stevensweert, een bijzondere Romeinse zilveren beker die van grote archeologische en juridische betekenis is. Tegenwoordig is het historische centrum een beschermd stadsgezicht, waar monumentale panden, sfeervolle straatjes en de vestinggeschiedenis samen een bijzondere sfeer creëren. Ik wandel langs de Molenplas. Deze 150 hectare grote plas bij Stevensweert is een zand- en grindgat dat tussen de jaren 90 en 2008 is uitgegraven. Het water staat via een regelbare stuw in directe verbinding met de Oude Maas, waardoor de plas fungeert als een natuurlijke waterberging die overtollig rivierwater opvangt. De natuur rondom de plas bestaat uit vochtige stroomdalgraslanden, ooibos in ontwikkeling en uitgestrekte rietkragen. Het is een belangrijk Europees vogelrichtlijngebied, waar talloze watervogels zoals de aalscholver, de visarend en diverse reigersoorten fourageren en broeden in de luwe, ondiepe oeverzones. Tijdens die diepe grindafgravingen werd op de bodem van de plas een unieke archeologische schat blootgelegd.
Men stuitte op tientallen prehistorische eikenstammen met een ouderdom van 1500 tot 2000 jaar. In de Romeinse tijd zijn deze bomen door zware overstromingen van de Maas ontworteld en stroomafwaarts meegevoerd. Ze kwamen vast te zitten in de rivierbedding en raakten onder metersdikke lagen grind en slib luchtdicht afgesloten. Door deze zuurstofloze conservering is het hout niet gaan rotten, maar versteend en gitzwart verkleurd. De Sint-Anna-kapel in Ohé en Laak. Op deze locatie stond al in 1631 een kapel die werd gebruikt door de bewoners van kasteel Walburg. De oude kapel werd in 1896 gesloopt en vervangen door de huidige neogotische Sint-Anna-kapel, die is gewijd aan de heilige Anna, de moeder van Maria. Binnen bevinden zich een eenvoudig altaar en beelden van Anna, Joachim en Maria. De Hompense molen is de hoogste molen van Limburg. Deze imposante stellingmolen uit 1722 is bijna 37 meter hoog en werd gebouwd in opdracht van graaf Reinier Vincent van Hompes als bandmolen. Inwoners van Stevensweert en Ohé waren verplicht hier hun graan te laten malen. Tijdens de Tweede Wereldoorlog raakte de molen zwaar beschadigd, maar na meerdere restauraties is hij weer in volle glorie hersteld. Met 8 verdiepingen en rijke geschiedenis is de Hompense molen een van de meest bijzondere monumenten van Midden-Limburg. I walk through fields where the tall grass bends, along quiet paths that the farmland sends. The trees stand close and the roads run wide, with open country on either side. I arrive where the old town begins, with worn out streets and the shape of the years. Buildings stand where the stories remain, holding the footsteps that pass there again. From country roads to the heart of the town, I let the world slow down around me. I carry the places I've walked through before, and find something new behind every door.